Die klasgenoten van mij waren daar. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we op bezoek bij de jongerenwerkplaats in de Hoekzak. Wij jongeren willen ook graag laten weten wat we ervan vinden dat er volgend jaar geen kunsteducatie meer is. Ik vind het heel erg jammer dat we hier weg moeten om het feit dat we doen hier meer dan alleen maar een beetje tekenen en schilderen. Dit is voor mij gewoon mijn leven. Het is meer dan gewoon een paar strepen op papier zetten of een paar spatten verf op een doek smijten. Want ja, dat is voor mij gewoon mijn gevoel kwijt kunnen, mijn emoties. Dat is voor ons gewoon onze passie, onze hobby, onze levens. Je bent hier gewoon één met het papier. Dan. Alsof je maar 3 vingers hebt. Dat weet ik niet voor helemaal deze. Dat is wel mooi. Ja. En dan goed kijken, want je ziet dat daar ook nog. Hè, dat je die erbij zet. Dat is een beetje zo. Dat is handig. Je moet even kijken dat je hier de grootte voor hebt. Bij elkaar zetten. Dan kun je want anders ga je een beetje verrijden. Dan ga je ze één voor één elkaar rijden. Maar je kunt eerst even zeggen, nou, dan ga je zo, hier. Zoals het hier is het wel mooi. Zie je? Zo, hè? Nou, ik ben aan een surprise aan het papier marcheren. Wat wordt dat? Voor school. Want voor school moet ik voor een meisje iets maken. Dus ze wou graag een sleutelhanger. Dus ik dacht, oké, dan maak ik maar een sleutelhanger voor de als surprise. Met een beetje sociale interactie en met de mensen omgaan en wat andere mensen van je werk vinden. Maar dan leer je later ook weer wel dat kunst natuurlijk niet voor jezelf alleen is, maar vooral ook voor anderen. Dat je anderen ermee moet overtuigen of in ieder geval amuseren. En ik denk dat doordat het weggaat dat je toch wel een hele sterke factor in de maatschappij ook kan missen.